We zijn hier in Westrijnermeerden en we nemen dit zuivering dan woord, omdat het uiteindelijk voor het Dantenmodel de zuivering is. Het begint uiteindelijk hier. Dit is de eerste stap van het zuiveringsproces. Hier halen we de grove deel uit het water wat er uiteindelijk net in gaat. Dat zijn van die wc-blokjes, die plasticjes, condooms, maandverband, we hier alle eruit halen. Dat is de eerste stap in het hele proces. Nou, dat afval dat gaat er over een soort persje. Uiteindelijk wordt het gespeeld. Dat afval troep, want anders is een helpende stank. En dan gaat het afval, de buis komt hier in een perscontainer. En die perscontainer perst het weer uit en dat water dat komt dan weer onder in de bak en dat rent weer in de riolering. En dan wordt het afval afgevoerd naar het stad. Nou, we staan correct bij de eerste machine waar we het graf vuil verwijderen. Dat is verteld worden, dat is duidelijk. We staan nu bij de tweede stap. Je komt alle smarige water wat door de eerste machine komt hier nou binnen. Hier wordt het uiteindelijk reinigen. Hier zit 6000 kub water in deze bak. En dat is alle bacteriëmassa wat uiteindelijk het doel had om het smarrige water schoon te maken. Nou, de volgende stap naar het beluchtingscircuit is de nabezinktank. En dat is dit ding. Dat is de bedoeling dat we hier slip en water scheiden. Het slip zakt naar beneden en het water rent door de ranen. En zo moet je zien kennen, dit is geen water en dat gaat rechtstreeks naar het kanaal. Zo wordt het dus op de boezem aanleveren. We zijn hier in een centrale bedieningsruimte. Hier sturen we dus het hele proces wat we krijgen al hier besturen. We kunnen storingen hier verhelpen. We kunnen gemalen hier besturen. Storingen bij gemalen. We kunnen horen zuiveringen hier ondersturen. Alles wat jullie zeggen, dat kunnen we hier alle jaar regelen en besturen. Duurzaamheid. We hebben hier op een Bragen bijvoorbeeld diverse meetapparatuur om met zo weinig mogelijk energie een goed mogelijk resultaat te zetten. En we hadden een hele zonnepaneel. Ja, die kan eigenlijk de hele zuivering bedraaien.